Wat een simmerdag, joh. Wat een nice simmerdag. Wat een warmte, wat een zinnen. En nog een licht koeltje weer er eerst bij. Maar de wind zo staat er gewoon wat aannemen. En dan krijgt het waar een zuiver een zoel karakter. Warmte, een uitzonderlijke warmte voor deze tijd van die hier. Wol, joen en vannacht. Joen is het ik nog warm. Om een uur of 8 staan 24 graden gemiddeld in ons provincie. En zorgen we dan naar de komende nacht is die vrij helder in het waardgebied. Even wat meer bewolking. En de temperaturen zijn 16, 17 graden in het oosten en het zuidoosten. Zijn 18 graden op de orenplakken en 19 graden op de eilonen. Dit alles maar een zuid-zuidoosten wind die zwak of matig is. De matige wind tijdelijk in het waardgebied. En dan morgen op een ei tiegen warm waar. Op een ei flink wat zinnen, maar er komt stadig gewoon wat meer bewolking. 26 rond 29 graden. En de wind nog altijd uit het zuiden en het zuidoosten waai. Ja, ik wil wel eens een beetje zuid-zuidwest worden, maar ik ga op zuid-zuidoost. En die is matig, krijgt 3 en 4. Dan kunnen we daar even wat verkoeling van krijgen. Morgen om 8 uur droeg en 23 rond 24 graden. Dan terug naar het weekend. Het zucht er even wat oorzit. Er komen wat storingen nu kant op. Nou ja, op sneeuw. Het vooruitzicht op sneeuw. Een temperatuur om bij de 24 graden heen. Een buiken, misschien letter op het dag. In de joentijd, in de nacht een paar rein of tongerbuien. Sneeuw. 21 graden. Ja, dan voelt het even oud, maar is het nog wel warm. En de zinnen erbij en een buiken. Op maandag ik een buiken, maar ik nog altijd in de zinnen erbij en een temperatuur om erbij de 20 graden heen. Dan blijft het als je naar de waartermen gewoon warm. En we moeten morgen maar weer even in het naaisimmerwaarsje.